Hallo beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer zijn dat de allereerste mosselen. Daarvoor gebruiken wij wat lekkere witte wijn. We maken daar een klein groentepakketje bij met prei. We hebben wat venkel, we hebben wat wortel en gebruiken daar wat ui voor. Zetten we eerst even de groentjes aan. De venkel erbij. En als laatste de zachte prei. Dan gaan de mosselen erbij. Lekker veel mosselen. Scheppen we heel even om. Alles lekker door elkaar zit. Dan zetten we het vuur weer hoog en dan doen we de wijn erbij. Dan gaat de deksel erop. Dan brengen we het aan de kook. Dan doen we ze een keer schudden. Zo, ze zijn dus lekker aan het koken. Dan schudden we ze nog 1 keer om. Ja. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Hotel Asteria. Eet smakelijk!